zijn vandaag in de Borenburg in Voerendaal, waar wij genieten van masterclasses van de Japans-Amerikaanse componist en dirigent Kentaro Sato. Het is een initiatief van de Vereniging Nederlandse Koren, afdeling Limburg, die aangeboden heeft om masterclasses te verzorgen. Het organiserende koor is het Vocaal Ensemble Kerkrade en de dag is voor de top amateurkoren van Limburg. En dat zijn de koren die de laatste jaren hoog gescoord hebben op het Limburgs Korenfestival. Waaronder Fusion, het koor Genti, het koor Giocoso, het Kerkraads Vocaal Ensemble en het Chevermonds Mannenkoor 1912. Het geheel wordt afgesloten met een concert waar de koren de stukken die in de masterclass behandeld zijn mogen uitvoeren voor een publiek. Het concert wordt afgesloten met een gezamenlijk werk Mee-e. Dat is een gebed wat Kentaro Sato geschreven heeft naar aanleiding van de tsunami als gebed voor de overlevenden van. Dit was natuurlijk heel bijzonder om van een componist waar wij zo graag stukken van zingen een workshop te krijgen. Hij heeft het geschreven, dus hij weet precies wat hij wil en wat hij wil horen. En om dat dan direct van hem terug te krijgen en dan gelijk dat resultaat te horen is fantastisch. Echt een geweldige ervaring.